Hey mensen, top dat jullie weer kijken. Welkom bij een nieuwe werkplaatsvlog. Ja, we staan bij de auto. Want ja, we rijden meteen naar Schiedam, naar Mulaan. Want ze gaan vandaag de verf spuiten. Hè. Dus ik ben benieuwd. We gaan de koepel zien in de eigenlijke kleur. Dus laten we gauw gaan. Kijk. Ja. Zo. Hey, we zijn er weer bij Mulaan. En vandaag gaan we natuurlijk verse kleur spuiten. Dus dat wordt spannend. Laten we gauw gaan kijken. Ze komen wel uit dezelfde batch. Dus ik denk als je mengt dat de kleur hetzelfde is. Oh ja, even kloppen. Kijk hier trouwens. Ja. Hij is helemaal wit. Ja, hij is nou in wintercamouflage, hè? Ja. Ook mooi. Ja, dat is een verfpomp, hè. Hij is er nou aan het doorpompen. In de slang en in de pomp zelf, daar zit nou nog tinner in. Dan spoelt hij hem door totdat er zuivere verf uitkomt. Dan gaat hij gaan spuiten. Het is wel interessant, die verfspuit die wij toen gebruikten van Rasco Klemco. Die had een elektrische pomp, zeg maar, met een elektromotor die de verfpomp aandreef. Maar deze is pneumatisch. Hier bovenin zit gewoon een grote pneumatische cilinder. En die zit eigenlijk verbonden met een kleinere cilinder daaronder. En ja, die gaat gewoon op en neer en zo komt die eigenlijk de verf gewoon weg. Ja, kijk, je ziet het toch niet. En langs deze slang verft hij het weg.
maar was de lastige hoekjes met de kwast alvast te schilderen natuurlijk. Want dadelijk met spuiten, ja, dan komt dan natuurlijk daarachter de beugeltjes en zo, daar komt geen verf. Dus als je dan langs meer kanten erin moet spuiten, ja, dan heb je meer kans op druipers. Dus daarom doen ze dat nou eerst al even met een kwast. En dan dadelijk spuiten ze allemaal alles in één keer en dan is het er mooi egaal uit. Ja, daar liggen nog meer onderdelen die ook allemaal nog gespoten moeten worden. Dus ik ga even het een en ander afplakken alvast. En dan, ja, als hij hier dadelijk klaar is met die koepel, dan komt hij niet gelijk klaar. Dus dan moet hij niet laten wachten natuurlijk dan. Hè.
zijn al de eigenlijke kleur dan? Ja, deze zijn al klaar, ja. Ja. Ja, deze zijn al helemaal klaar, hè. Mooi. Oh, dat wordt leuk om straks allemaal weer in elkaar te zetten.
Deze wit. Uit, hè? Ja. Kijk, ja, dit is nou al klaar, de buitenkant. Er zitten nou 3 lagen verf op. Dan zijn ze eerst begonnen met de primer, dat hebben we ook gezien, dat is de groene kleur. Maar dat wit wat erop zit, dat is ook een tussenlaag. Ik dacht eigenlijk dat het al het wit was van de binnenkant en zo, en dat ze gewoon de buitenkant meegepakt hadden. Maar dat is niet zo, dat is echt gewoon een grondkleur. Ja, hier hebben ze nou dat beige opgespoten. Ja, dat is een 3 lagen verfsysteem. Allemaal epoxy verf is het. En dit is klaar. Ja, aan de binnenkant daar komt straks nog wit in natuurlijk. Dus. Oh ja, ik kan niet wachten dat het weer wordt thuisgebracht, dat we het kunnen gaan monteren. Hè? Dat is een mooi bouwpakket zo. Ja, dat ziet er goed uit, hè. Bij het onderstel hebben we alles zelf gespoten natuurlijk.
Maar dat is best een aardig klusje wel. Dus als je ziet hoe snel die spuiter dat doet hier. Echt tegen de hoekjes vergeten ook, hè. Kijk eens uit. Echt mooi. Ja, dit is wel mooi, hè. Die luiken die zijn aan de binnenkant dus niet wit. Die zijn ook die kleur geel natuurlijk, camouflage. Ja, als je de luiken open doet, ja, dan zie je dat natuurlijk. Dat is het bovenste stuk van de tank. Was Duitse tankcommandant Otto Karius, die zei die Russische tanks hebben allemaal van die Mickey Mouse oren. Dan kun je ze slecht stoppen ergens achter. Dan doen ze die luik open en dan steekt het, twee van die grote ronde deksels steken daar omhoog. En ja, dat lijkt op Mickey Mouse oren. De Duitse tanks die hadden dus niet van zulke luiken, maar die hadden meer luiken die opzij scharnieren. Eigenlijk een beetje hetzelfde als bij ons het bestuurdersluik. Maar ja, die kan niet omhoog klappen. Ja, want dan komt natuurlijk de loper tegenaan op een deel van de koepel als die gaat draaien. Want die draait er een stuk eroverheen. Laten we zo eens op huis gaan. Dan kunnen we de camera even afpoetsen, want die is ook een beetje camouflage geworden, zo te zien. Uh-oh. We gaan op huis aan. Ik heb net van Riel al even bericht, want morgen is alles klaar. Even kijken hoe het in de planning past qua transport natuurlijk. Met een beetje geluk dan hebben we alle spulletjes deze week weer thuis. Dan kunnen we gaan assembleren. Dus laten we gauw gaan rijden. Oeh. Ja, ik heb de kraan er vast bijgereden, want we gaan de straalcabine even aan de kant zetten. Die hebben we natuurlijk vrijdag gekregen van HBM. Maar ik heb ondertussen al gesproken met Van Riel. En die gaan morgen om 10 uur de koepel laden. En dan komen ze hier naartoe. Dus dan moeten we hier plek vrij hebben natuurlijk. En we hadden hier toch al een mooi plekje vrijgeruimd waar de straalcabine op staan. Oh ja, voorzichtig. Dus. Maar, ja, waar komt hij te staan? Dus even kijken of we hem op kunnen hijsen. Yes. Kijken. Dat is de goede, denk ik. Kijken. Dat komt helemaal goed zo. Zo, ja, het is een behoorlijk zwaar ding. Dat gaan we zomaar niet op kunnen pakken met tweeën. Een stukje karton ertussen. Dat we natuurlijk dan niet meteen beschadigd hebben. De voorkant wel los, maar... Ah, kijk. Dat komt goed. Oké. Deze.
Oké. Ja, goeie. Ja, hè? Zo moet hij. Oké. Nou, goed gelukt. Ja. Ja, die moeten we nog in orde gaan maken natuurlijk. Eigenlijk hadden we bedacht om die in orde gemaakt te hebben voordat de koepel terugkwam. Want dan konden we deze vast in het frame leggen. Maar dat wordt hem niet. Maar op zich maakt er niet alles uit, want we kunnen de koepel wel met de kraan tillen. Maar dan kunnen we hem ook gewoon onder schuiven natuurlijk. Hè. Dus dat gaat ook wel. Nee. We hebben net even nagedacht hoe we dit gaan doen met de koepelring. En dat is niet zo moeilijk. We gaan hem gewoon met de lepelverlenger straks opscheppen met een heftruc. Dan tillen we gewoon de koepel aan één kant een beetje omhoog. Dat hij los is van het frame. En dan schuiven we hem gewoon er wat tussen als hij zover is. Ja. Deze moeten nog ontroesten. En ook die kogelbaan moeten we schoonmaken. Kogels allemaal erin, de ding helemaal gemonteerd ligt. En dan kan die terug gemonteerd worden. Oké. Ja, we hebben vandaag niet meer zoveel gedaan hier in de werkplaats. Maar dit was het wel weer voor vandaag. Dus, ik pak even de telefoon erbij voor de reacties. En er zijn er best wel veel natuurlijk. Want we hebben sowieso een postvlog en ook de vrijdag video. Yes. De reacties op vlog nummer 359. Een nieuwe tool voor in de werkplaats. Zoals deze natuurlijk. Ja, Jan Baan. Die zegt: het is wel zo handig om geen vette of natte onderdelen in de straalcabine te bewerken. Hierdoor kunnen de leidingen verstopt raken met straalgrit. Dus ontvet de onderdelen goed voordat je ze gaat stralen. Aangezien het wel vaak een rotzooitje is in de werkplaats, is onderhouden van machines, gereedschappen ook wel van groot belang. Ja, het is natuurlijk als je vettige onderdelen gaat stralen, dan komt dat allemaal in je straalgrid en zo. Dus dat is niet zo goed voor de standheid van je grid. Ja, als die rotzooi eenmaal erin zit, ja, dan koekt het allemaal aan elkaar. Dat werkt natuurlijk niet goed. De grid wordt natuurlijk verzameld hieronder in die trechter die hier zit. Hier zit ook een klein dekseltje, dan kan je het ook aftappen als het versleten is. Want elke keer dat het grid eigenlijk op het werkstuk terecht komt, zeg maar, dan breekt het kapot en wordt het steeds kleinere deeltjes en ook minder scherp schijnbaar. Dan gaat natuurlijk die slijpende werking die gaat achteruit. Want hoe lichter dat een grid wordt, hoe minder hard de impact op je werkstuk is. Dus ook de minder dat die wegslijpt, om het zo maar te zeggen. Hè? Dus er zijn overigens ook verschillende soorten straalgrid. Bij Mulhaan stralen ze bijvoorbeeld met van het staalgrid. Echt staal, hè? Dat is echt zwaar, dus dat gaat ook heel snel. We hebben hier iets fijner grid in zitten. Het is volgens mij, wat voor is het precies, joh? Hier staan de zakjes. Maar dit is in ieder geval wel veel lichter spul. Want dat kun je ook wel zien. Ik heb het hier. Hier op de grond ligt het. Ik ga even open. Kijk hier. Glinstert ook een beetje. Ja, dit is wat lichter spul. Ja, dat gaat iets minder snel met stralen natuurlijk. Maar voordeel is wel dat je dus ook wat zachter onderdelen, net zoals aluminium, makkelijk kunt stralen zonder dat dat het veel beschadigt. Maar goed, we hebben het ding pas net hier staan, dus we gaan er mee experimenteren en kunnen kijken natuurlijk. We kunnen het grid heel snel aftappen, dus we kunnen er ook een ander grid een keer in doen om gewoon te testen. Dan schuiven we gewoon een bak onder, laten het onderuit vallen en dan kunnen we er iets anders in doen. Dus dat is wel interessant om een keer mee te experimenteren, om te kijken wat voor effect dat dan heeft natuurlijk. Ja.
Martin Enoch, die zegt... Put some blue steel dye on the gear wheel. Run it around the turret ring repairs and identify the high spots. Okay, that's... I think that's some kind of identification material you can put on the gear wheels to see where it's if it's not good in a good shape or something. I will look it up now. I don't understand anything. Blue steel dye. blue style. Blue staal. Staal. Okay. I know in the factory where they make anchor winches, they used the soldering tin to put between the gear wheels to measure the clearance between the teeth. So the material is compressed between the teeth, and then they take out the material and then just measure it with the caliper, and then they can measure the clearance. That's also the same way you measure the clearance on the air-cooled Deutz engine between the piston and the piston head. You just assemble the engine with a piece of this soldering tin. It's just like I'm not sure how it's called. It's just like this. It's this. You put it on top of the piston, and then you rotate the engine by hand, and the piston compresses the material against the cylinder head, and then you can measure the clearance, and you can put spacers at the bottom of the cylinder to increase the clearance. So it's used for measuring. Okay. Okay, let's see. Well, and what was the comment really telling us then? Yeah, I think you put on some kind of material, and then if there's high pressure, the material is pressed out, and then you don't see the color anymore, and you see just the bright metal color and not the blue color. But I'm not sure. I'm now Googling blue steel dye, but I don't see it. I'm not sure what it is, so please tell me. I don't know it. Please explain to us. Yeah. Or maybe does he mean something like this? We have this. This is used for searching cracks in wells. So maybe, I'm not sure. Oké. Leon Krauwel, die zegt, die heftrut denkt ook, laat ik mijn best maar doen. Voor je het weet moet ik op zoek naar een nieuw onderkomen. Ja, hij deed het opeens weer goed, hè, die heftrut. Hij had zichzelf weer gerepareerd. Ja, dat is merkwaardig. Hij heeft een beetje een willetje van zichzelf, ja. Ja, daar is inderdaad wat onderhoud aan nodig. Maar we zijn aan het kijken voor een iets wat duurzamere oplossing voor de heftruck dus. Oké, mooi. We hadden nog meer comments natuurlijk. Van de postvlog. Postvlog 61. Hier de dochter van 16, ondertussen 17 van de eerste brief. Mijn vader vindt het geweldig dat jullie zijn pakketje hebben ontvangen. Bedankt voor alle afleveringen alle. Nou, ja, graag gedaan. Bram van Münster. En nou ben ik het zat met die koepel-toren discussie. Zodra er een grote dikke boombuis op zit, is het een koepel. Tot die tijd is het een roterend dak.
Ja. Toren is het pas als die meer dan 3 verdiepingen heeft. Met andere woorden, tuut iedereen, het is nu een roterend dak en over een tijdje weer een koepel. Aangezien er een grote dikke boombuis in hoort te zitten, mag het nu ook al koepel horen of heten, omdat het de bedoeling is dat er een grote dikke boombuis in zit. Oké. Een auto waar je de wielen afhaalt is ook niet plotseling een tuinornament. Het is nog steeds een auto. Noem het beestje bij de naam. Een trekker is een vrachtwagen en aanhangercombinatie en een tractor is een landbouwvoertuig. Screw tegenhangers, ik heb gelijk en kan het onderbouwen. Love voor het Master Milo team. Kijk, mooi. Jammer dat Dirk er nou niet is, hè? Ja. Want die is van de trekkers. Ik vind meer een tractor. Ja, en de koepel en de toren, dat is... ik vond het vroeger altijd een koepel en dat vind ik eigenlijk nog steeds. Maar ik heb wel gehoord dat het misschien officieel een toren is, hoewel daar ook de meningen over zijn verdeeld. Maar het is in ieder geval het dak van de tank. Paul ter Haar. Dirk had also keine Ahnung van Veugelen. Duits doordenkertje. Veugelen? Oh, van vogelen. Ik weet even niet wat dat betekent. Veugelen. Ja. Volgens mij vogelen. Vogels. Ja, Oké, ja. Ja, het Die- ging over de vogeldiscussie natuurlijk, hè. Het is weer jammer dat Dirk er nou niet bij is. Dan had hij zelf meteen hier iets van kunnen zeggen. Misschien moeten we morgen deze comment ook maar een keer voorlezen dan. Ja. Ja, mooi. Hey, laten we de Engelse samenvatting doen. Ja. Let's do the English summary of today. Today we went to Mulhaan again because they were applying the finish coat, the finishing layer on the turret and the parts of the turret. We explained something about the number of layers. When we were there at first, they started with a greenish paint. After that, they spray painted a white color over it. That's not the white finish from the inside of the turret, but that's also an undercoat. After that, they spray painted the yellow sand color on the turret. They already did the grey parts and they had to paint the white parts. They were already white, of course, but they get another layer of the white finish. Then we looked at the pump they used for the spray paint. It's not like the pistol you use with a compressor with the small bottle of paint on it. That uses some kind of Venturi system to blow the paint out. But this is a paint pump. It still uses compressed air, but it uses compressed air with a cylinder, and that cylinder, it's a pneumatic cylinder, which the thing it does is moving a piston up and down, which pumps the paint towards the spray paint pistol. So the pressure is much higher, so you can spray paint paint which is much thicker. So therefore you can apply a really thick layer. And it goes very fast. So that's excellent way of working. The spray painter we had in the workshop is also a similar system, but it doesn't work with compressed air. There was an electric motor which moves the piston which pumps the paint away. So I'm thinking what we saw more. Oh, we were discussing about the hatches, the lids or the covers. On the Russian tanks, they open just like this. The idea is that the commander, he can sit behind the opened hatch and he can use it as a shield. So the Russians regarded to that as an advantage. The Germans during World War II, Otto Karius, it's a German tank commander,
He said it was a disadvantage because if you open the hatches, then it's like the ears of Mickey Mouse, so they're sticking in the air. So if you try to hide your tank behind some whatever, the hatches are sticking out like Mickey Mouse ears, and your vehicle will be noticed earlier. So they saw it as a disadvantage. So the hatches on the German vehicles, they moved like this, though up and then beside, I believe. Something similar as the driver's hatch on the 55 and the 69, but the only reason why they did that is that if it opens like this, the barrel will hit it when they're rotating with the turret. So therefore, okay, that's then we were discussing when all the parts were ready, and well, it would be tomorrow 10 o'clock. So after that, I gave the transporter for real call, and they actually before we were at home, they said it was 10 o'clock loading at Mulhaan and delivering tomorrow over here. So tomorrow the turret will be back and we can start assembling, and therefore we moved the cabinet, the sandblasting cabinet, because it was over here, and that's where the turret should be tomorrow. So, and that was about it, I guess. Yeah, that was it. We were talking about the medium, the sand, which is inside the sandblaster. And we were discussing there are many different types of sand. I'm not sure how to call it in English, but Gravel or something. The blasting medium, probably something like that. At Mulhaan they used steel grit, and steel is heavy, and therefore if you use that for blasting, the impact of the particles is causing a bigger force on the workpiece. Therefore it will grind the top layer, like the paint, rust, much faster away. The disadvantage is you get more damage to your material. So if you want to sandblast softer materials like aluminium, then you will get more damage. This is a much lighter material, so that takes a little bit more time while sandblasting, but it gives a smoother surface, which is wanted for those softer materials, of course. Then we were talking about this material can worn out after some cycles, because it's collected in the bottom of the cabinet. There's this funnel shape part, that's where the medium is, and the nozzle, it sucks it from the bottom, and it recycles. So the material breaks apart after several cycles, and it becomes smaller parts. So the impact on the workpiece will be less. So after a few cycles, I believe at Mulhaan they said 10 cycles, and then it's worn out, something like that. We have to check how many times we can use it in this one. Oké, but that's about it. Ik zou zeggen, mensen, hartstikke bedankt voor het kijken naar deze video en tot de volgende.